Shalali, shalala, la la la. Pum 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 la la pum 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 pum. Oh, hoi allemaal! Goedemiddag allemaal en welkom terug bij een nieuwe aflevering van Let's Play The Legend of Zapie, Ocarina of Time. Ik ben er weer. In de vorige aflevering hebben we een nummer geleerd en hebben we wat van de training quest alvast gedaan. En zijn we voor de tempel terechtgekomen van de forest. Dus zonder enig oponthoud, laten we er maar in gaan. Nou, dit is nog steeds op dezelfde koningsessie als de vorige keer. Dus mijn stem kan nog een beetje aan de verkeerde kant zijn. Een beetje schor klinkt op sommige momenten. Nogmaals, alvast daar van tevoren mijn excuses voor. Oké, we komen hier dus de stempel binnen. En we komen dus al gelijk een wolf eigenlijk tegen. Nogmaals, deze zijn heel erg makkelijk te verslaan. Gewoon één keer een backflip op het moment dat ze willen aanvallen. En dan gewoon eventjes weer vooruit slaan. Oh, het zijn er twee. Dit is de makkelijke manier. Mijn excuses dat ik net even zat te stuntelen. Moet ik er even een beetje inkomen. Oké, dan vraag ik mij af. Zitten hier... Oké. Hier kunnen wij dus gewoon naartoe springen. En nou wil ik heel eventjes duidelijk maken. Dit is een van mijn lievelingstempelmuziekjes in Ocarina of Time. Sergeant Tortelli, ik weet dat jij hier bij mij helemaal het mee eens bent. Dus ik ben eventjes op een stil momentje nu... En laten jullie heel eventjes genieten van deze mysterieuze toon die hier dus zeg maar in deze tempel verspreid zit. En er zit daar een Golden Skulltula die verpest op dit moment de mooie muzieksfeer. Dus die knal ik even neer en dan laat ik jullie genieten van dit geluid. Deze muziek namelijk zo mooi is vanwege het mysterieuze dat het brengt. Je hebt geen flauw idee wat je te wachten staat. Maar goed, als je als volwasseling dus zeg maar de tempels ingaat, komt er een nieuw mechanic in de dungeons, namelijk sleutels. We moeten nu sleutels gaan vinden voor gesloten deuren, anders kunnen wij niet verder. Dus de eerste sleutel die we tegenkomen, plus Golden Skulltula, is dus zeg maar al gelijk te vinden in de eerste kamer, bovenin de boom. Nou, dan weten we dat ook weer gelijk. De muziek die zal wel door blijven spelen, dus die horen we nog genoeg deze aflevering. En dit is ook wel leuk. Lachen naar een vogeltje en ik zei sterf. Dank je. Oké, nou, dus in ieder geval, welkom dames en heren, jongens en meisjes, in deze grastempel. Wij zijn groen, deze tempel is groen, alles is groen, behalve de kaarsen. Die zijn vier kleuren, met een ding in het midden. De kaarsen zijn uit. Willen jullie die vlammetjes daar laten staan? Want ik denk dat ik daar naar beneden moet. Jullie gaan alleen maar zorgen dat ik heel veel tijd hiervoor moet gaan verpesten, of nee? Ik haat jullie. Oké, dus ja, we hebben dus zeg maar vier spoken. Die hebben de vlammen gejat. En die vlammen die moeten wij dus zeg maar weer terug zien te halen. Dus als ik mij niet vergis, de eerste deur die we ingaan is een gesloten deur. Dus daar willen we nog niet naartoe. We kunnen hem wel openmaken, maar daar wil ik nog heel eventjes mee wachten. Speciaal voor jullie. En deze deur hier, die is dus zeg maar gesloten. Maar als we daar dus zeg maar de Song of Time spelen. Dan komen we daar weer automatisch voorbij. Omdat dit namelijk blokken verwijdert of neerzet op het moment dat onze Navi-vriend groen wordt. Dus ja, dan weten we dat er iets in ieder geval qua muzikale noot te spelen is. Maar goed, er zit dus een deur achter, zoals ik al zei. En dan komen we dus, ik geloof nou bij een buitenplekje uit. Ja hoor. Hallo! Hoe gaat het met jou? Ja, je bent dood. Nou. Nog Octoroks hier. Echt serieus. Ik dacht dat we nou wel wat nieuwere vijanden zouden hebben. Oké, nou, als ik me niet vergis. Hebben we hier een beklimbare muur. En die willen we ook zeker even gaan beklimmen. Het mooie van deze tempel is, je hebt dus zeg maar heel veel verschillende kanten op waar je naartoe zou kunnen lopen. En ik loop hem altijd eigenlijk zo. Dus ben je iemand die dus zeg maar aan het meespelen is op het moment en ergens vast zit,
play along en wij gaan samen door deze tempel heen. Al is het het laatste wat ik doe. Oké, nou, dat was wel heel erg overdreven, maar dat maakt niet uit. Oké, nou, als jij nou eens heel eventjes de andere kant op kijkt. Kijk me niet aan. Nee. Dankjewel voor het laatste setje. Stinkert. Oké, nou, wat hebben we hier? Hi. Dat was makkelijk. Deze beesten wil je gewoon zo snel mogelijk je schild tegen gebruiken en een probleem opgelost. Dan zijn ze hun blauwe protectievlam kwijt en dan kun je ze gewoon verslaan. Dus, Oké, kistje nummer 1. Als het goed is, geeft dit al gelijk ons de map. Ga ik wel vanuit. Vandaag nog Link. Zeepie bedoel ik. Je heet Zeepie hier. WC-papier! Ja, we weten hoe dat werkt. Heet elke keer die standaard uitleg bij elke... Oh, zijn we al geweest. De andere kant op. Echt serieus, waarom zeiden jullie dat niet tegen mij kijken zodat ik de andere kant op moest? Oké, nou, als we dan hier uitkomen, dan hebben we hier nog een heel klein plantje. Wat leuk. Grappig is dat je daar zelf nog een DQ-stick vandaan kan krijgen. Als ik me niet vergis, zit daar... Geen Golden Scotchilla, wel een Golden... Waarom heb ik hier geen Golden Scotchilla? Hij is dood. Nou, ik dacht dat daar nog een Golden Scotchilla zit, maar die zit daar dus niet. Je hebt daar wel een hookshot plateau grappling dingen zitten. Op het moment als wij daarop gaan richten, dan kunnen wij dus zeg maar bij die overkant komen. En als ik me niet vergis, zit daar een Switch. Juist, ik hou ervan als ik gelijk heb. En daardoor kunnen we nou dus zeg maar die waterput in. Voordat we die waterput ingaan, is er één ding wat ik hier zeker eerst wil doen. En ik geloof dat het aan deze kant was of niet. Ja, dat is een dip. Dude, ik val net van een gigantische hoogte. Wil je alsjeblieft? Dank je. Nou, zoals je dus zeg maar ziet, je ziet daar... Dude. Je ziet daar zeg maar een kistje zitten. Maar dan zien we Navi, zien we ook dus zeg maar helemaal spastisch worden. Op het moment... Ja, kan ik... Blijf, oké. Als wij nou de Song of Healing doen... Of ja, de Scarecrow Song in dit spelgeval. Dan gebeurt er helemaal niks. Hey, geen beloning. Ik weet dat hij hier zit. Waarom wilde je nou niet tevoorschijn komen? Waar is dit voor belonie? Geef me een seconde, jongens. Dan hookshot ik mezelf er toch gewoon naartoe. Oh, weer niet. Dan hookshot ik mezelf er gewoon naartoe. Moet je wel eventjes goed bij opletten tot die december wel goed gaat. Want anders krijg je een filmmontage. En daar heb je geen zin in. Het kistje is niet echt dat handig op dit moment. Aangezien dat je er weinig hebt. Maar het gaat zeg maar meer om deze Golden Scotchilla die we dus hier hebben. Nou weet ik dat hier gewoon zeg maar de Scarecrow op de... Sepi, pak gewoon dat ding, dank je. Dan weet ik dat je hier gewoon de Scarecrow eigenlijk voor zou kunnen roepen. Maar ik snap niet waarom dat hij het niet wil doen. Dus... Want als ik hier sta... Weet je wel, we gaan gewoon nog één keer proberen. Ik vind gewoon de Song of Healing awesome. Nee, hij wil er niet op reageren. Nou, dan heeft hij pech. Ik snap echt niet waarom dat hij niet wil werken hier. Ik weet dat hij daar zit. Daarvoor reageert Navi ook, zeg maar, daar. Maar Pierre is op vakantie, blijkbaar. Maar goed... Om even verder te gaan hoe dat we deze dungeon op dit moment moeten gaan doen... ...is we springen hier naar beneden. Lopen hier eventjes doorheen. De reden waarom dat we hier namelijk doorheen willen lopen is... ...hier zit een kistje met ook weer een sleutel. Dus daarom wil ik dit eigenlijk al gelijk een beetje aan de kant hebben. En... Hallo kistje. Ik vind het wel mooi hoor, als je hier zeg maar een kistje vindt... ...hoe die hem gewoon een klein kistje gewoon opentrapt van... ...geef. Oké, nou, we hebben weer een kleine sleutel. Zelda Ocarina of Time is... Nee, dat is niet waar.
Dat is eigenlijk A Link to the Past. In eerdere Zelda games was het namelijk zo dat je sleutels van de ene tempel naar een andere tempel kon meenemen. Dus dat je dus zeg maar verschillende tempels had, of verschillende sleutels zeg maar van andere tempels mee kon nemen, had je een manier gevonden om dus zeg maar eentje te kunnen skippen. In dit spel is dat helaas niet het geval, dus dat zal hier helaas niet werken. Hallo grote ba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 b
Dus we gaan op de goede proces, zeg maar, richting hoe dat we dit spel moeten gaan doen. Even kijken, want nou zit er in het midden, zitten hier... Ik geloof dat er hier binnen ook nog trouwens ergens een kondenskotselaar zit, maar daar kom ik dadelijk wel op. Even kijken, wat... Over de kondenskotselaar gesproken die hier binnen zit. Ik vind het zo grappig, op het moment dat ik erover praat, dat we hem dan horen en hem ook gelijk vinden. Daar ben ik blij om. Vind ik leuk. Like! Sorry. Oké, we hebben hier. Oh, weer zo'n ding. Hallo! Wilt u zo vriendelijk zijn om heel eventjes uw harsjes alsjeblieft eventjes uit elkaar te laten spatten? Dank u! Ik hou ervan als ze naar me luisteren. Oké, we hebben hier. Volgens mij komen we hier onze Kojiro-vriend tegen. Ja hoor, dit zijn, als ik me niet vergis, zijn het de stelvos? Ja hoor. Dus dat mens van de Lost Foods van de vorige aflevering wou dat we in dat gingen veranderen. Dat mens is knetter. Maar goed, welkom bij... Oh. Oké, dat deed pijn. Omdat ik had mijn controls niet goed. Goed, deze dingen die kunnen dus behoorlijk veel pijn doen. Elke slag van hun zwaard doet 1 hartje schade. Een jump aanval doet 2 hartjes schade. Deze zijn behoorlijk sterk. En als je dus een beetje moeite hebt met de controls... kun je hier behoorlijk veel problemen mee hebben. Hou hier rekening mee. Oké, eentje hebben we verslagen. Nou, die andere... Oké, nou op dit moment gaat het goed. Dus even dansen. Wachten tot hij mij probeert te slaan. Hij mist. Ik doe een jump aanval. En hij is een verleden tijd. Mocht je hier nou heel veel problemen mee hebben. Er zit een veetje in deze ruimte. Dus dan weet je dat je dus zeg maar een veetje hier kan vinden. Op het moment dat je veel schade neemt. Want vergeet niet, je hartjes kunnen heel erg snel depleten. Op het moment dat je hier dus het probleem hebt. Dat je tegen stelvos aan het vechten moet zijn. Er is nog een andere tactiek. Die ik zeker wil laten zien. Om met die gasten te vechten. Wat hun dus een stuk makkelijker door maakt om tegen te vechten. Dus als we ze daar tegenkomen nog een keer, zal ik dat zeker laten zien. Nou, op dit moment hebben we nou 3 sleutels. Dat is alleen maar gunstig voor ons. Ja, weet je wat? Ik doe jou gewoon negeren, want je bent gewoon irritant. Terwijl dat je nog niet eens een vleermuis bent. Kun je nagaan. Dus. Even kijken. Nou, daar kunnen wij nog niet naartoe. Deze deur die zit afgesloten, maar dat is die buitenpaleis waar we net al zijn geweest. Dus ik denk dat we nou... De richting die ene deur kunnen die dus zeg maar op slot was. Mijn neus begint weer dicht te raken, jongens. Is zeer irritant. alles is irritant vandaag. Irritantheid is irritant. Oké, nou, dan hebben we die deur open. Jij bent weer een blok in de pad die we gewoon zeg maar negeren. Krijgen we een ruby, hartje, iets? Nee, tuurlijk niet. Oké, nou, als ik me niet vergis... Is dat niet de kamer met zo'n stijlvos? Ik weet dat er nog zo'n andere kamer was met stijlvos, dus... Nou, maakt niet uit. Dit is volgens mij de grote puzzelkamer. Waar ik geen fan van ben, dankjewel. Ja, dit is de grote puzzelkamer. Oké, nou, in deze puzzelkamer daar, heb ik de eerste keer dat ik dit spel speelde een beetje vastgezeten. Ben ik heel eerlijk in. Wat je hier moet doen is... Je hebt hier zeg maar een paar blokken zitten... Navi. Hou je klep! Voor 1 aflevering kun je alsjeblieft je klep houden. Dat is alles wat ik vraag. Nou, deze stenen die moeten we dus zeg maar op een bepaald patroon moeten we die dus zeg maar duwen. En wat we bij deze stenen moeten doen is deze die moet daar in die andere hoek komen om precies te zijn. Ja. En dit moeten we dus zeg maar doen om hoger op te komen naar de volgende ruimte. Nou, hier is het probleem. De eerste die is eigenlijk best wel makkelijk te vinden hoe dat je die zou moeten plaatsen. En op het moment dat die goed staat, dan zul je hem ook een beetje zien zakken. Nou, hij staat hier nog niet goed. Maar als we hier eventjes doorheen lopen, is die ruimte die we nou open hebben gemaakt. En dus hier omdraaien. Dan kunnen we hem dus zeg maar de juiste hoek induwen. En dan kunnen we dus zeg maar 1 verdieping hoger door. Dan heb je het probleem dat de tweede dus zeg maar een stukje moeilijker is gemaakt. Wat bekend is in Zelda games. Op het moment dat we hier dus zeg maar omhoog klimmen.
Dan komen we hier achter. Tot er daarboven ook nog een plateau is waar we naartoe willen gaan. Maar tot we hier dus zeg maar een steen nog naartoe moeten duwen. Nou, het lijkt heel erg makkelijk om deze stenen zeg maar hier naartoe te duwen. Het enige nadeel is we kunnen hem niet helemaal deze kant op duwen. Aangezien dat we dus zeg maar ons eigendom zullen pletten tegen de muur. Aangezien Link geen handvaten heeft aan de zijkant van deze steen. En dus zeg maar niet via de zijkant zou kunnen duwen. Ik bedoel, iemand anders die zulke kracht heeft zou gewoon hier tegenaan gaan leunen en dan zo gaan lopen duwen. Nee, Link moet erachter staan. Nou, dan moeten we weer één verdieping naar beneden toe. Echt, deze puzzelkamer, ik word er niet vrolijk van. We moeten dus zeg maar hier een ladder vinden, want er zit hier dus nog ergens een ladder verborgen. En volgens mij zit hij hier. Oh, hier zit hij. Hallo. En dan kunnen we dus zeg maar via de achterkant van de steen komen. En kunnen we dus op de goede locatie plaatsen. Even een kleine noot. Er zit hier zeg maar een switch hier. Deze switch, op het moment als je die raakt met een pijl, want een slingshot kunnen we niet gebruiken. Je krijgt later in het spel pijl en boog. Goh, wat een verrassing. Dan krijg je een kistje en daar zitten een bundle of arrows in. Niet waard om dus voor terug te lopen. Oké, nou hem hebben we nou helemaal geduwd. Dus moeten we weer even helemaal omlopen. Echt, ik moet hier heel veel omlopen jongens. Mijn excuses daarvoor, ik kan er niks aan doen. Wat je ook op zal vallen is de tempels zullen een stuk groter zijn. Als dat we eigenlijk tot nu toe gezien hebben. Zoals we dus nou hier doorheen lopen. We zitten nu al een kwartier in deze tempel. En bij de vorige was het eigenlijk gewoon van. Je verslaat een paar vijanden. En je komt van eigen dus zeg maar bij de baas terecht. Hier daarentegen duurt het een stuk langer de deur. Tempels zijn een stuk groter. Dus je zult wat meer tijd in tempels gaan gebruiken. Als dat je dus zeg maar tijd had in de dungeons die we dus eerst hadden. Er is een groot verschil tussen ja, tempels en dungeons. Dungeons en Tempels. Niet de Dungeons en Dragons. Nee, Dungeons en Tempels. Okay. Volgens mij hebben we nou hier alles gehad. Volgens mij hebben we nou de puzzel hier eindelijk opgelost. Hallo. Hier daarentegen hebben we ook zo'n switch. Waar we nog niks mee kunnen. Maar die hebben we ook nog niet nodig. Want deze deur die zit op slot. Dus die kunnen we alleen maar open te maken met sleutel. En... Nou, wie alsjeblieft. De corridor is al twisted. We hebben ogen. We kunnen het zien. Al moet ik wel zeggen dat ik het grappig vind hoe dat wij gewoon zeg maar op de rode lat blijven lopen. Maar dat maakt niet uit. Navi! Watch for the shadows of monsters that hang from the ceiling. Ja, dit zijn floormasters. We get it. Nou, please. Hou je wel. Nou, we hebben in ieder geval genoeg sleutels om nog één deur te kunnen openen. Dus als we hier doorheen gaan... Dan komen we hier dus zeg maar schilderijen tegen. En die schilderijen, daar zien wij dus zeg maar op dit moment helemaal nog niks in. Maar nu zien we daar dus zeg maar een van die spookjes die de vlammen hebben gestolen. En die moeten we verslaan. Maar op dit moment kunnen we nog niks verslaan, want we kunnen nog niks tegen ze doen. Goed. Nou weet ik uit ervaring dat we hier in de volgende kamer stijlvol zitten. En ik had jullie beloofd tot we dus zeg maar de stijlvol zouden verslaan op een speciale truc. Nou ja. De makkelijke manier om een stijlvos te verslaan is... Ja, er zit hier een gat in de kamer. Hun kunnen er overheen lopen, jij niet. Is gemeen. Ik weet het. Als ze hun hebben geslagen met hun zwaard... Gooi een Deku-nut. En dan kun je dus zeg maar... Ik raad ze over niks. Een jump aanval doen. Hou gewoon afstand. Op het moment dat ze slaan... Gooi een Deku-nut. En spring je er tegenaan. Sorry dat ik in het begin een beetje gefaald had. Mijn excuses daarvoor. Dat was niet mijn bedoeling. Doe eens even slaan. Doe eens even... Kom op. Ik zo niet eerlijk tot hun over die gaten heen kunnen. Jammer joh. Daar. Want nou krijgen we dus zeg maar een beetje een moeilijkere versie. Gat wordt gelukkig wel opgevuld. Maar nou krijgen we dus zeg maar twee stijlvos. En deze blijven dus zeg maar leven tot het moment dat je dus zeg maar er eentje hebt verslagen. Aha, ik wist dat je dat ging doen. Dus, dat zul je eigenlijk wel zien. Op het moment dat we er nou eentje, zeg maar, verslaan. Even nog geduld. Ik haal het even. Dan zie je dus, zeg maar, dat hij dus nog niet verdampt. Dit heeft te maken met, op het moment dat je nou te lang bezig bent met deze stijlvos. Kom op. Dan komt die andere weer tot leven. Dat wil je niet. Dus ik neem nou expres damage om ervoor te zorgen dat ik gewoon mijn Deku-nut kan gebruiken en anderen kan raken. Dan lijkt het dat ik veel schade heb opgenomen, maar op zich valt het wel mee.
Ik bedoel, we hebben nog steeds 8 hartjes. En als we dat gedaan hebben, dan krijgen we uiteindelijk... Of ja, de fairy bow in dit spel. Dan kunnen we dus eindelijk zeg maar met pijltjes gaan schieten. Pew, pew, pew. Leuk. Ik ben er heel erg blij mee. Dus, nadat we de pijlenboog hebben, zitten we ongeveer wel halverwege in deze dungeon. Dus ik dank jullie voor het kijken en ik hoop jullie morgen te zien bij de volgende aflevering van Let's Play Legend of Zelda Ocarina of Time. En dan gaan we verder. Nadat we de pijlenboog hebben, kunnen we een heleboel doen in deze dungeon. Dus ik dank jullie voor het kijken. En laat een like achter als je daar tijd voor hebt. Tot morgen en dan gaan we verder. Doei!